Dit filmpje gaat over level 1. Level 1 heeft als doel om de atoommassa van de elementen te vinden. Opdracht 1 is: zoek de atoommassa van het element zwavel op. Om de atoommassa op te zoeken heb je een periodiek systeem nodig. Het periodiek systeem staat aan de achterkant van je boek, in je winas of dus op het extra blaadje. Je zoekt op je periodiek systeem het element zwavel. Daarvoor is het handig als je natuurlijk de formule van het element zwavel kent. Dat is S. Zwavel is een niet-metaal, staat hier in een rode gedeelte in het midden, met atoomnummer 16. En de atoommassa kun je linksboven in het vakje vinden. En dat zie je in dit geval 32,06. De atoommassa van zwavel is 32,06 en het heeft als eenheid U. Dat is de atoommassa van zwavel. Ja, ik behandel de atoommassa van goud volgens voorbeeld 2. En dat werkt natuurlijk op precies dezelfde manier. We kijken in een periodiek systeem en of het nou een periodiek systeem is of een lijstje of een tabel. Die atoommassa's hoef je zeker niet uit je hoofd te kennen. Dat slaat nergens op. Die kun je gewoon opzoeken. En goud staat ergens ongeveer rechts van het midden. Staat hier op plekje nummer 79. En heeft een atoommassa van 197,0 in dit systeem, dus 197,0. En dan moet ik even bijzeggen dat je ziet soms verschillen in cijfers achter de komma. En dat komt omdat het ene systeem heeft een iets nauwkeuriger cijfer dan het andere. Daar op de muur staat het weer iets anders. Dat is allemaal geen probleem. Komt later wel dat afronden. Maar in ieder geval, de eenheid is wel even een ding. Mevrouw Trouwborst zei net ook al unit, dat klopt. Maar we zullen later zien dat je daar ook, als je gaat rekenen, dat je ook mag zeggen gram per mol. Dus dit is het opzoeken van de atoommassa's, het makkelijke level 1. Veel succes!